Hallo allemaal, dit is de eerste uitzending en desuitzending van de Paparazzi Nuts. Heb je een nieuwe cd en of een presentatie of iets anders, check dus alle info door. En is het leuk een van de nieuwe nummers zodat we de leuk kunnen laten proeven van wat er gaat gebeuren. Dus de bedoeling is om in het begin één keer per maand zo'n journaaltje te brengen. Dus check het op tijd in, vergeven er nieuwe nummers, cd'tjes en andere nuts geren door. Dus het adres is paparazzi@gmail.com. Wat is er gebeurd? Verandering is er bij Max Sokkerstek, Boer Marlies en Anjo Weijergoorn als duo, dus hou die twee vrolijk maar goed in de gaten. Zizi Kwijkwe heeft een nieuwe tijdelijke wisseling van zanger, dus gaat maar eens rap kijken wie Norbert neven Gigi gaat met de band. Ik ben benieuwd of Norbert ook een bijnaam heeft gekregen en zo jou welke. Wat was de afgelopen tijd en wat staat er te gebeuren? Koninginnedag waren voor Wiese Nicole die in de binnenstad hun nieuwe cd presenteerde. Met een ganse stapel vrienden hadden ze een chic feestje in de zon. Binnen het eerste uurtje even daar geweest en toen was het al heel gezellig. En aan de foto's te zien hebben ze zich daarna nog goed geamuseerd. Mei en juni waren ook voor de presentatietournee van Nick Gielissen. Want die presenteerde zijn nieuwe cd op veel locaties in Maastricht, waar hij met vrienden de boel op zijn kop zat. Op de boot ging je met Peggy Lassau, Frans Steun, Joie de Vivre, Theo Klaassen en Roger Borgman. En wel op 15 juni. Hoop dat Peggy haar nieuw nummer liet horen, dat is namelijk Lach en Leef. Een schoen nieuw nummer, een echt Peggy nummer. Soms zit het even tegen, maar iedereen is druk. Dat geldt niet voor mij. Ik koester mijn omgeving, geniet van het geluk. Zo gaat, vind ik niet. Erik Geel heeft binnenkort weer een cd-presentatie en dit weer op Sandla Naco. Voor iedereen welkom is om te luisteren en te feesten. Dit hier heeft dus ook een clip op de artiestenreis laten maken en wel van het nummer De Schoonste Tijd van het jaar. Aan de zon is weer door, alles steekt weer in de Jou heb ik nu wel gehad, ja die ben ik echt moe. Saskia is ook weer de studio ingedoken en heeft binnenkort ook een presentatie en wel samen met Ludie van Dijk. Want die heeft na verschillende lange nachten in zijn studio ook een cd gemaakt. Ze houden hun feestje op 24 augustus in het atrium te Maastricht. Duo XL is ook de studio in geweest voor een nieuw en een zomers nummer. Ik ben benieuwd wie dat gaat klinken. Ook komt er een presentatie van een nieuw duo. De naam? Monique en Jean. Ze presenteren hun eerste cd op 6 oktober in het atrium. Vanaf 7:30 zeker welkom. Dit doen ze samen met verschillende vrienden. De keertjes zien te kop vanaf de 1 augustus. Ik wil de even gaat zeggen, zo voel ik het helemaal. Heb je nieuwtjes of gaat anders voor mij? Ik ben te vinden op Hives, Facebook en Twitter. Zelf plaats ik daar regelmatig laatste nieuwtjes op, met af en toe een kwinkslag, een grapje of gaat anders. Als het maar over ons Zuid-Limburgse artiesten gaat. Veerziens.